De Rie van Steert had hem het boeg door de vraag of de Nederlandse aardoliemaatschappij naar gasboring mij onder het water bij Ternat. Lokale oerheden hier binnen der voelt in. De Rie van Steert is de hoogste algemene bestuursrechter van Nederland. Het besluit van minister Van der Wal van Natuur en Stikstof over het al of net verliezen van een vergunning wordt heel dit uitsteld. In de tussentijd trok de Kamer een motie naam tegen de gaswinning. Ook de UNESCO is kritisch over het boren naar gas. De werelderfgoedstatus van het water kan zelfs vaai komen te staan. We praten erover maar verslaghouder Arjen Bosselaar, nou op een redactie. Maar ook weer is het bij die rechtszaak in Den Haag. Arjen, binnen de partijen dichterbij in elkaar? Ja en nee. De NAM die wil snel duidelijkheid binnen 2 weken. Wielst het ministerie zei dat kunnen wij net Jan. Het wordt op zijn betiertst eind van het kwartaal, voor 1 april. Maar daarbij zei het ministerie, het is een heel complex dossier. Dus misschien dat het nog wel wat letter wordt. Nou, daarvan zei de NAM dan alweer, ja, daar geven we weer uitstel. Ja, en dus maar de investeert het nu een ziekje. Nou kennen we de verhalen van Greensland. Er kleven enorme risico's om gaswinning. Waarom wil de NAM eindelijk graag boren naar gas daar onder het water? Ja, dat is zelfs een goede vraag, Timo. Want we kennen de risico's, maar haast elke niet in de stien. De provincie Friesland is tjen, de gemeente Noord-Est-Friesland is tjen. Het wetterskip, wie van de monnik aanwezig is, ook tjen. En zelfs in de Tweede Kamer is er een meerderheid tjen gasborings onder het water. Ja, de NAM zei, wij begrijpen dat sentiment wel, maar toch zetten we het terug. Nou ja, gaswinning is onze business natuurlijk. En gas is nog steeds heel erg belangrijk voor Nederland. Ja, we zitten nu midden in de winter. Het is best koud deze dagen. De meeste inwoners van Friesland en denk ook van heel Nederland hebben gewoon gas nodig om de huishoudens nog warm te houden. En dat gas kan onder andere uit Ternat gewonnen worden. Nou, hoe zaak binnen alle partijen het wel is. De mat zou gauw als mogelijk duidelijkheid komen. In hoeverre is daar al zicht op? Nou ja, dat luidt nou dus bij de Rie van Steert. Die het onjoen, wij hopen binnen 6 weken mei een uitspraak te komen. Dan zou er dus mogelijk een deadline lezen. En dat is vooral duidelijkheid net een deadline vol of geen gasborings, maar een deadline waarop die beslissing naam worden moet. Frank Petersen van de Watervereniging, die is geen partij in dit conflict, alleen op die site, die wie aanwezig in Den Haag. En die joeg on, het is inderdaad echt wel tijd voor een oplossing in dit dossier. Want hij zegt echt dat dit misschien wel het begin van de einde is in een heel lang dreig dossier. Het was net alsof je 2 vermoeide hardlopers naar de finish zag rennen. En allebei wilden, schuif die finish naar voren, want we halen het niet. En ik denk dat de staatsraad, die zei van ik ga over 6 weken een besluit nemen. Ik denk dat iedereen, wij ook, blij zijn als er een termijn is waarop het besluit genomen kan worden. Maar er is ook door het Rijk nog een soort van slag om de arm gehouden, omdat er allerlei internationale verdragen ook bij deze vergunningverlening niet betrokken zijn geweest. En dat moet wel. Dat bleek ook uit het rapport van de Waddenacademie eerder deze week. Dus ik kan me ook wel weer voorstellen dat deze 2 hardlopers nog niet helemaal bij de finish zijn. Ja, Timo, dus misschien dat er dus rap duidelijkheid komt, misschien ook net. Hoe dan ook, er gaat voor eerst nog geen boor de groen in bij Ternat. Want zelfs al krijgt de NAM binnen nou en een kwartier het groene licht voor die gasborings, dan hebben ze nog zeker oorlog op starttijd nodig. We blijven het volgen. Dank u wel, Arjen.